Dag dames en heren, jongens en meisjes, welkom bij het Cultuurkanaal. Het kanaal waar de artiesten kunnen vertellen over hun leven en hun carrière. En vandaag hebben we een schitterende artieste bij ons, een Bambrugse schone, niemand minder dan Evelien Kanoot. Zo heeft nog niemand mij genoemd, een Bambrugse schone. Dank u wel, Evelien. Dag Evelien. Bambrugge, waar ligt het? In Herpenmeren, ja. Een van de 8 deelgemeentes. Hè? Ja. En jij bent daar één van de schoonheden? Een van de waarschijnlijke, ja. Want dat is subjectief, hè. Je bent daar opgegroeid en al heel jong werd met de paplepel muziek meegegeven. Ja, toch wel, hè. Mijn ouders die zijn zeer muzikaal opgevoed ook. Ze zijn enorm muzikaal ook. Mijn papa zong vroeger bij Cantate Domino. Mijn mama heeft nog bij een band gezongen van als ze 14 was. We zijn daarmee grootgebracht. Heel snel muziekschool gaan volgen. Heel snel een instrument gekozen. Dwarsfluit, 10 jaar heel intensief gespeeld. Dan de sax erbij. Harmonie gespeeld. En dan kwam het conservatorium. En dan moesten eigenlijk al die hobby's een beetje verminderd worden. Zo, ja. Ja, dat moest was het in zo, jouw blijkbaar. Voordeel in het conservatorium dat je al muziek speelde? Ik deed toneel, dus in principe, ja, het muzikale zat daar ook wel in. Een beetje te weinig eigenlijk, want toen ik begon aan het conservatorium, dan dacht ik, ik had beter zang gedaan. Ja. Maar goed, ja, het is wat het is, hè. Het was fijn. Dus uiteindelijk heb je een toneelopleiding gevolgd, maar dan toch die zangrichting. Ja, dat was toch eigenlijk iets wat mij meer prikkelde. Pas op. Acteren, het zit mij ook wel in bloed. Je hebt het al gedaan. Ja, ik heb het ook al gedaan natuurlijk. Ik heb al in musicals meegedaan. Ik heb ook al voor tv een paar dingen mogen doen. Dus laat maar komen. Hè. Ik heb daar echt heel veel zin in. Ja, om zo... fantastisch talent, hè, dames en heren. Ja, en eventueel zelf op zijn met de dwarsfluit. Met de dwarsfluit niet... Oh, nee, dat gaat niet meer lukken. Nee. En de sax, ja, moest ik nu echt een week aan een stuk elke dag heel veel uren weer... ermee bezig zijn wel. Je verleert dat niet. Ze zeggen altijd, dat is een beetje zoals fietsen. Ja. Hè? Je verleert dat niet. Heb je hem nog, jouw eerste sax? Ik heb hem eigenlijk aan mijn nichtje gegeven, want zij speelt nu sax, onze Mila. Ja. En vertel eens, dan na het conservatorium toch die zangrichting uitgegaan. Hoe is het dan allemaal verlopen? Wel, ik heb mij heel impulsief ingeschreven voor Star Academy. Hè. In 2005 was dat. Hè. En ik was dan bij die laatste 13 kandidaten. Dus dat was een heel andere wereld die voor mij openging. Heel plezant, de tv-wereld. Heel commercieel direct ook. Maar ik voelde wel zo... dat is wel iets wat aan mij prikkelt. Ja. Heel veel mensen leren kennen op korte tijd. Toffe muzikale dingen mogen doen. En door een auditie te doen ben ik bij Philip Dazen terechtgekomen. Want Swoop stopte er dan eventjes mee. Dan was dat Woeps met ons twee. Ineens zetten ze daar een vrouw naast hem. Allee, was het al gewoon met 4 vrouwen achter hem. Ja. Maar, naast hem was toch nog iets een beetje anders. En dat hebben wij 3 jaar gedaan. Hè. En nadien dacht ik wel, alleen hij ook, had zoiets van... Swoop moet terugkomen. En ik dan, in mijn geval, ik wou echt wel solo gaan. Ja. Dat is een succes geworden, hè? Want kijk eens waar je nu staat. Ja, dat is heel... Ik ben daar vooral heel dankbaar voor dat ik elke dag kan doen wat ik graag doe. Hoeveel singles heb je al uitgebracht? Heb je er een idee van? Want zijn er veel. Ja, zeker 30. In al die jaren. Ik weet dat ik rond de 25 videoclips heb. Ik heb daar op een bepaald moment echt mijn hobby van gemaakt. Ja. Om 3-4 keer per jaar een videoclip op te nemen. Schrijf jij zelf nummers? Ik heb al heel wat teksten, niet binnen handbereik, maar ik heb al heel veel teksten geschreven. En die liggen nu wel op een veilige plaats of die staan op mijn computer. Misschien moet ik daar wel iets mee doen. Maar bijvoorbeeld Ben jij gelukkig met mij is dan wel op een bestaand nummer, maar is een tekst van mij. Droog mijn tranen ook. Dus ja, ik ben wel beter om van... bestaande nummers daar een tekst op te zetten. Dan. En de teksten, gaan die dan persoonlijk over jou en jouw levenservaringen? Dat kan. Ja, dat kan. Ja. Maar ik ga dat nu ook niet allemaal aan je neus zeggen. Ja, je snapt dat groot genoeg. Maar, nee, ik probeer voor iedereen een beetje te schrijven. Maar ik denk, als je echt in een schrijfbui bent, dat je heel persoonlijk gaat worden op een bepaald moment. Of dat je gaat denken aan verhalen die je gehoord hebt van andere mensen. Hè. Je bent nu al ongeveer 2 jaar mama. Ja. Heb je al een ode gebracht aan de kleine Mac? Wel, Compleet, dat is een nummer die geschreven is door Sabine Tiels. Dat was een beetje een ode aan mijn man. Allee, mijn man, hè, ja. Wij zijn wettelijk samenwonend. Dus niet getrouwd, maar we zijn... En dat was ook een beetje naar hem toe, maar een echte ode aan Mac nog niet.
Kan nog komen. Kan nog komen, natuurlijk. Ja, zeg, jij hebt ook nog iets totaal anders naast jouw zangcarrière. Jij zit ook in de textielbranche. Ja, zeg. Wel, ik heb al heel vele jaren een webshop. Heel tof was dat om te doen, maar dat kwam een beetje op een lager pitje, omdat het heel druk was met het zingen. En toen kwam daar een of ander virus, een stokje voorsteken. En dan lag heel onze agenda overhoop. Allee, werd leeggemaakt. Ja. Dus ik had meer tijd om dat een beetje uit te breiden. En zo ben ik terug de webshop gaan oprafelen. En een paar maanden geleden dacht ik, goh, ik wil... Eigenlijk is het een goed jaar geleden... Ik wil daar iets meer mee gaan doen. Ik ben dan in contact gekomen met iemand die avondmarkten organiseert, die ook al heel lang in de marktbranche zit. En die zei, je moet de avondmarkten aan de zee doen. Dat gaat echt super tof zijn. En vorige zomer was het nu voor mij nog niet echt gigantisch druk. Dus ik kon dat daar bijnemen. En dan hebben wij, denk ik, 25 avondmarkten aan de zee gedaan tussen juli en augustus. Ik ken zo nog een Vlaamse artiest die markten deed en zong. Maar iedereen lacht dan daarmee, maar die man die een, heeft het wel gedaan. En dat is keihard werken, hè. Ja, absoluut. De markt doen. Wij doen nu iedere zaterdagmorgen de ochtendmarkt in Brugge op het zand. En dat is, om 5:30 gaat de wekker en om 6:00 zitten we in de camionette. Dus ja, het is, het is iets leuk om daarnaast te doen. En ik ben al heel lang gefascineerd door kledij. Ja, dus, want je ziet er ook weer stralend uit vandaag. Dank u wel. Altijd ook op podium. Merci. Ja, het is echt iets die mij boeit. En ik vind het fijn om het nu te kunnen delen met mensen die bijvoorbeeld niet echt goed weten hoe bepaalde dingen gecombineerd kunnen worden. Dus ik heb een winkeltje geopend op mijn oprit, Frederik. Dus niet waar. Jawel, een container gepimpt. Oh. 3 op 6, helemaal in het hout verwerkt. Ramen erin geplaatst. Ik heb daar mijn eigen winkeltje van gemaakt. Het is niet groot, maar kan gigantisch veel in. Dus het hangt bomvol. Super. En ik ben kan je dan meenemen naar de was de het maar. Ja. Dat had heel fijn geweest, maar daarvoor is het te groot, natuurlijk. Ja. En iedere donderdagavond ben ik open. En waar is dat, vertel eens? In Bambrugge, op mijn oprit eigenlijk. Hè. Dus ik ga nu mijn adres geven, bij deze. Broekouter 16. Broekouter. Iedere donderdagavond. Textiel zit er al in. Voilà, het is waar, voorbestemd. Maar jongens, voorbestemd. Ja, naar de Broekouter in Bambrugge. Ja. Ja, op donderdagavond tussen 5 en 7. Ja. En tussen 5 en 9. 9, kijk eens aan, je doet overuren. En op zaterdagochtend of voormiddag op het zand in Brugge. Ja. Ja, en zing je dan ook tussen de kledij? Nee, maar ik zet wel wat muziek op, uiteraard in de box al wat meer. Hè, want ik voel dat de vrouwen blij zijn dat de man eventjes heeft overgenomen als er kinderen zijn en dat ze even kunnen ontladen bij ons in de box. En de zaterdagmorgen is aan mijn koffieken en een beetje lounge muziek en zo. Dus. Over zingen gesproken, jij zingt hoofdzakelijk Nederlandstalig of heb je ook Engelstalige nummers? Ik heb nu eigenlijk een nummer opgenomen dan voor eind vorig jaar, Hopelessly Devoted to You, een beetje een ode aan Olivia Newton-John. Ja. En dat kribbelt wel om af en toe zo eens weer een Engelstalig nummer daartussen te doen. Mensen appreciëren dat ook absoluut, wel. Absoluut, en dat kan misschien andere deuren laten openen. Ja, misschien wel. Ja. Zo receptiegewijs en zo. Ja, waarom niet? Ja. Geloof jij in horoscopen even? Enorm hard. Is het waar? Jij bent een stier. Ja, ik ben een stier. Vertel eens, klopt het? De eigenschappen? Dat klopt. En wat zijn die eigenschappen? Ik kan alleen maar het positief opnoemen. Nee. Maar ik ken ook niks negatiefs aan jou. Dus. Ze zeggen wel dat een stier heel koppig kan zijn, maar ik ben zelf niet koppig. Ik floep er wel heel snel dingen uit, maar ik ben dat heel snel vergeten ook. Dus ik ben niet koppig. Oh, dat is tof, Zeer, zeer doelbewust met iets bezig zijn, dat wel. Heel hardnekkig de tanden erin zetten en gaan. Daar herken ik mij wel in. En dan zo want dat is ook wel iets positiefs, als je dat hebt. En zeker in onze branche. Sociaal. Ja. Stieren zijn ook meestal getalenteerd. Maar dat klopt. Als ik kijk zoveel stieren dat er zijn in onze wereld, het zijn er heel veel. Dus dat klopt wel. Rammen en stieren, ik trek dat ook een beetje aan, precies zo. Ja. Ja. En gevoelig of minder? Heel gevoelig. Ja. Artiesten zijn vaak gevoelig. Hè? Heel emotioneel ook. Soms te
Is ik denk, ah, waarom ben ik nu zo missioneel? Ja. Ja, maar dat zorgt ervoor dat je ook heel mooie teksten kan schrijven natuurlijk. Ja, en dat ik misschien ook anders kan overbrengen. Ja, muziek is emotie. Hè? Absoluut. En wij hebben de eer en het genoegen dat jij zo meteen een nummer voor ons brengt. Ja. Is het ook een emotioneel nummer? Welk nummer is het? Het gaat over de liefde, oh, die lacht. Ja, de liefde. Meer dan 90% van de liedjes gaat over de liefde. Zal wel zijn. Het is mijn vorige single, mijn laatste eigenlijk. Hè, ja. In de rij van nog heel velen die zullen volgen. De liefde lacht. Een heel tof, fijn, optempo nummer. Ook zo'n beetje van, ja, van laat ze maar denken, laat ze maar doen. Ik doe toch mijn goesting. Voilà. En ja. Gaan. Ga ervoor. Ja. Evelien, ik geef jou graag het podium. Ga ervoor en laat ons lachen met de liefde. Bedankt voor de babbel. Dank je wel. Het donker van de nacht komt weer dichterbij. Ik had dit alles niet verwacht, het is nu echt wel tijd. Oh ja, dat het licht weer overwint, dat het tij weer keert. De vogel weer zijn liedje zingt en de glimlach regeert. Oh ja, laat ze maar denken, laat ze maar doen. Wij weten beter, veel beter, dit voelt zo goed. De liefde lacht, zonnestralen op je snoet. De liefde lacht, in mijn hart een warme gloed. De liefde lacht, jij danst rond in mijn hoofd. Hier heb ik op gewacht. De liefde lacht, zonnestralen op je snoet. De liefde lacht, in mijn hart een warme gloed. De liefde lacht, jij danst rond in mijn hoofd. Hier heb ik op gewacht. Lacht. De auto die is volgeladen en de zorgen blijven thuis. Wij ontdekken nieuwe paden, waarheen maakt niet uit. We kunnen leven van de liefde, enkel honger naar meer. Enkel wij weten waarom. Gek zijn doet geen zeer. Oh nee, laat ze maar denken, laat ze maar doen. Wij weten beter, veel beter, dit voelt zo goed. De liefde lacht, zonnestralen op je snoet. De liefde lacht, in mijn hart een warme gloed. De liefde lacht, jij dan rond in mijn hoofd, hier heb ik op gewacht. De liefde lacht, zonnestralen op je snoet. De liefde lacht, in mijn hart een warme gloed. De liefde lacht, jij danst rond in mijn hoofd, hier heb ik op gewacht. De lacht, zonnestralen op je snoet. De liefde lacht, in mijn hart een warme gloed. De liefde lacht, jij danst rond in mijn hoofd. Hier heb ik op gewacht. De liefde lacht. Nog altijd bij Cultuurkanaal, waar de meest schitterende artiesten hun verhaal kunnen komen doen. En een van die artiesten, dat is Sammy Moore. Dag Sammy. Hallo, dag Frederik. Jij komt uit Rotselaar. Jawel. Waar ligt dat ergens, Rotselaar? Rotselaar ligt tussen Aarschot en Leuven. Mocht jij aan Japanse toeristen moeten vertellen wat er in Rotselaar te zien is, wat zou je hen zeggen? Goh, in Rotselaar op zich? Ja, vlak. Ik woon eigenlijk vlak naast de grote weide van Rokwerchter. Oh ja? Dus daar is soms wel eens heel veel te zien in de zomer. Ja. En
Ja, ik denk dat we dan bekend uitgepraat ja, zijn. Okay. Maar de streek is ook mooi. Ja, het is een prachtige mooie streek, ja. Absoluut. Wat nog mooi is, dat is jouw stem, Sammy. Dank je wel. Ja, je hebt heel veel succes, heel veel optredens. Maar hoe is alles begonnen voor jou? Goh, het is eigenlijk een verhaal dat triestig is begonnen, als ik het mag zeggen. Na een scheiding heb ik mijn jongste dochter, werd 16 jaar. En ze besloot om niet meer te komen naar de papa. Mijn oudste dochter wel, ze scheiden 4 jaar. Dus ja, dat fenomeen dat noemt ouderverstoting. Daar is heel veel rond te doen. En dat is niet alleen met ouders. Maar dat gebeurt ook heel vaak, spijtig genoeg, met de grootouders. En, hè. Dus ja, ik ben in een hele diepe put gevallen. En ja, ik heb 2 kinderen. Mijn oudste dochter Sarah is natuurlijk met een engel. En ik zie mijn 2 kinderen graag, maar je mist je tweede kind, en dat is mijn jongste, Jasmin. En ik zat echt heel diep. En niks of niemand kon mij troosten. En ik sloot mij op en ik weende elke dag. En een goede maat van mij, van in mijn jeugd, ben ik eens tegengekomen. En die had me uitgenodigd bij hem, Jim Nijs. En die zei, Sammeke, kom een keer tot bij mij, jongen. Want ik zie dat je er onderdoor zit. En we spraken af. En hij zat aan de piano, hij deed de deur open. En hij is een professionele, alleen een hele, hele goede pianist. Hij heeft ook gestudeerd voor muziek. En we praten even en ik legde ook mijn verhaal een beetje uit. En hij begon effectief gewoon even te spelen op zijn piano. En hij bood mij een glaasje wijn aan en we dronken een glaasje. En op een bepaald moment, ik begon mee te zingen met dat liedje. En hij keek naar mij en hij knikte van, doe maar. En ja, ik wist wel dat ik kon zingen, maar ik heb er nooit niks mee gedaan. Vroeger jaren, ik denk in 1986 of 87 zal het juist zijn, is dan de karaoke opgekomen in België. En in Leuven was een van de allereerste karaoke's. En ik wist dat ik kon zingen. En ik deed dat ook wel heel graag, maar ik heb er nooit niks mee gedaan. Ook al heb ik toen effectief de kans gehad, want wie dat er toevallig daar aanwezig was, toen dat ik gezongen had in de karaoke, dat was Jos van Oosterwijk, die is van Leuven. En die zag mij. En toen was die kwam toen naar mij en die gaf zijn kaartje. Een gsm bestond nog niet. Ja. En hij gaf me zijn telefoonnummer van zijn auto. En bel mij een keer, zegt hem. En ik heb dat toen gezegd. Ik was getrouwd nog toen. En ik heb dat nooit niet gedaan. Mo. Ja, mijn ex-vrouw wou dan niet dat ik ging zingen. Voilà, en ik heb me een klein beetje er tegen afgezet. En ondertussen die scheiding achter de rug. En voilà. En Jim had mij bij hem uitgenodigd. En ik begon te zingen. En die zei, Sam, je hebt zo'n mooie stem. Hij zegt, je moet daar iets mee doen. Je moet daar iets mee doen. Ja. En ik dacht me eigenlijk, kom aan, probeer het dan een keer. En we waren bezig. En dat was heel leuk. En voordat ik het besefte, was 12 uur 's nachts. En we waren nog altijd aan het zingen. En hij stopte en hij zei, we gaan een keer een liedje maken. Zegt, en het was rond kerstmis. We gaan eens een liedje maken. Ik zeg, een liedje maken. Ik zeg, wat zeg je dan, Jim? We maken eens een kerstliedje, zei hij. Ik zeg, oké, goed. En voor mij was dat zo positief. Maar hij wist hoe dat hij mij kon... Ja. Toen kriebelen. Ja, en uit mijn put uithouden. Ja, ook al. Diep. Mm-hmm. En voilà. Wij gingen, hij schreef een nummer. Het was in het Engels. En hij zegt, we gaan dan een keer ergens opnemen. We gaan naar een studio. En in ons geburen zat Wim Klaas, een hele goede songwriter. Ondertussen is hij jammer genoeg overleden. En we zijn daar dat gaan opnemen. En toen zei die man, ja, we moeten naar de radio brengen, hè. En wij dachten, naar de radio, we kennen niks van heel dat wereldje van dat systeem. Plots ging er een bal heel snel aan het rollen. Ja, maar ik had een cd'tje in mijn handen, maar hoe moet ik dat mee naar de radio? Ja. En de enige radio dat ik wist, dat was de VRT, de Toren in Brussel, Radio 2. Maar ja, nu weten wij als Vlaams artiest allemaal dat dat verschrikkelijk moeilijk is om dat binnen te geraken. Maar toen had ik daar totaal geen idee van en ik ging naar Brussel, naar de VRT. En ik ging dat cd'tje eraf geven. Ik schreef mijn telefoonnummer erop en een e-mailadres. En een week of twee daarachter, mijn mama komt mij roepen. Die woont naast de zaak en die zegt, zoneke, uw liedje is op de radio. Het is niet waar. Zeg, hoe? En dat was op Radio 2. Allee. En heel raar, ja. Ik besefte niet hoe gelukkig dat ik eigenlijk moest zijn, want dat was wel heel speciaal. Welke leeftijd had je toen al? Want je bent een laatbloeier eigenlijk. Ja, ik ben een laatbloeier. Laat me zeggen dat dat bijna 10 jaar geleden is. Allee. Ja.
En voilà. En mijn liedje kwam op Radio 2. En een dag of drie, vier dagen daarachter kreeg ik telefoon. En Jim, ik zei tegen Jim was bij mij. En dat was een van de grootste managers van België. Op dat moment was Gino Moerman. Is de man die Belle Perez gemaakt heeft, Christophe Groot gemaakt heeft. En die wou met mij iets gaan eten. En ik ben er iets mee gaan eten. En voilà, ondertussen heeft hij dan 7 jaar mijn management gedaan. Formidabel, ja. En dat is nog altijd een hele, hele goede vriend. En ik was een artiest zonder dat eigenlijk helemaal de bedoeling was. Ja. Maar je bent een echte artiest, hè? Want je hebt al fanproducten ook, geurkaarsen en dergelijke. Ja. We hebben alles. En het was heel leuk. En effectief, dat heeft me echt gered. Die muziek maakt me zo gelukkig gewoon. En van het een kwam het ander, dus we hadden dat nummer uitgebracht. We waren al 2 jaar verder. En op een gegeven moment kreeg ik telefoon van VT4. En die hadden zeggen, ja, bent u Sammy Moore? Ja, u bent verkozen voor het programma Komen Eet. Ik zeg, excuseer me, dat is wel een vergissing. Ik heb niks gedaan. Ja. Dus Jim had mij ingeschreven achter mijn rug. Ja, ik was 4 jaar bezig en heel toevallig. Wie zat er in dezelfde groep toen als waar ik samen met gekookt heb, is Marina Walli. Is dat echt? Ja. Dus wij zijn dan, we zaten samen en van toen is het echt wel heel snel gegaan. Heel snel gegaan, ja. Want ik herinner mij, Eddie Walli leefde nog, want die woonde wel niet meer. We zijn gaan opnemen bij Eddie Walli zelf thuis. En een 4-5 weken nadien is hij gestorven. En VT4 heeft alles veel harder versneld, omdat er heel veel commotie was. Tuurlijk, en ja, we hadden de meeste kijkcijfers bij VT4 ooit. Dat zal ook wel een duw in de rug gegeven hebben. Absoluut. Dat was wel dat was een duwtje in de rug. Sammy, schrijf jij zelf jouw teksten? Ik heb ondertussen nu mijn 23e eigen nummer. Amai. Dus geen, hoe moet ik zeggen, covers. We maken ze allemaal zelf. Dus met Jim. Jim maakt de muziek. En dan, ons beste nummers zijn ontstaan met 2 flessen rode wijn. En met de piano. Dat is vaak zo, ja. En dat delen we dan op een paar weken tijd. Je hebt een fanclub, heel veel fans. Ja. Maar je hebt ook 1 bijzondere fan, een 4-potige, harige, witte, gekrulde fan. Ah, je bedoelt mijn hondje? Ja. Silke, ja. Silke? Is het Silke? Ja, zalig biske. Ja. Die kan genieten van jouw muziek? Ja, absoluut. Of zingt die vaak mee? Nee, maar ze hoort het en ze herkent mijn muziek. Ja. Want het was, ik had een interview bij MenTV en mijn dochter was net thuis, bij mij thuis, en die had de tv opgezet. En het liedje begon te spelen en mijn hondje kwam direct naar tv. Ja, dus die herkende het baasje. Ja, absoluut. Ja. Wat mogen we van jou nog verwachten in de toekomst? Zijn er plannen? Ja, er zijn plannen. Laat me zeggen, ik ga gewoon verder. Ik heb buiten mijn muziek heb ik ook nog een eigen firma. Ja. Een eigen bedrijf in de verwarming. Kachels en haarden. We hebben ontzettend veel verkocht nu met de gasprijzen die zo duur waren. En het wordt eigenlijk een beetje moeilijk, als ik heel eerlijk mag zijn. Ik zit zo een beetje op een weg zo, waar ik eigenlijk moet gaan kiezen van, ik kan de twee niet blijven combineren. Omdat, ik ben echt kapot moe. Ik heb geen tijd voor te rusten. Ja. Ik heb geen tijd voor mezelf, laat ons zeggen. En ook geen tijd voor familie. Dus ik sta nu ergens op een heel moeilijk punt. Wat ik ga moeten kiezen. Het hart of het verstand volgen? Ja, wel, dus, het is altijd moeilijk. Ik ga mijn hart volgen. Ja, ik ga mijn muziek nooit voor niks of niemand. Kan ik dan niet stoppen. Ja. Dus, maar over de rest ben ik aan het nadenken. Allee. En dat is moeilijk. Ja, ja. Dat geloof ik. Ja. Je bent al jaren bezig met jouw bedrijf. Bijna 10 jaar. Bedrijf. Ja. Maar okay. En het bedrijf is van kinds af aan. Dat is een familiebedrijf. Dus ik was van kinds af aan al mee met mijn papa aan het werken. Dus. Ja. Maar het is niet omdat jij stopt in het bedrijf dat het bedrijf hoeft te stoppen? Nee, absoluut niet. Hè. Nee. Mijn broer zit er ook nog in, dus dat kan normaal gezien allemaal geen probleem zijn. Ik zeg altijd, iedereen is vervangbaar. Ja. Hè? Ja. We hadden al een zingende marktkraamster, nu de zingende bedrijfsleider. Absoluut. Het is de moeite hier in de studio's van Cultuurkanaal. Absoluut. Jij gaat ook een nummer brengen voor ons, vertel eens. Wel, het nummer dat ik ga brengen, dus ik heb Hou Me Vast. Hou Me Vast is een nummer dat ik helemaal zelf heb geschreven. Want dat zal ik toch nog heel even bij vertellen. Ja. Dus dat nummer is eigenlijk
een relatiebreuk ontstaan. Is het waar? Door het feit dat ik mij ga wegsteken en mijn verdriet proberen weg te drijven in de muziek. Ja, en ik nooit meer thuis was. Ik kreeg optredens binnen. Ik was altijd weg. Ja. En die relatie is dan gestopt. En ik vond het verschrikkelijk erg. Ik kon dat ook niet aan. Ik zag haar zo graag. Hmm. En ik heb het nummer Hou Me Vast heb ik voor Marijke geschreven. Een ode aan Marijke. Een ode aan Marijke. Ja, met veel gevoelens. Met heel veel gevoel. En elk woordje heb ik helemaal zelf geschreven. De muziek is volledig van Jim Nijs. En ondertussen is dat al 22 jaar tussen mij en Marijke bezig. Allee. Ja. Dus het is goed gekomen. Absoluut. Ah, fantastisch. Ja. Marijke, dit is speciaal voor jou. Hou Me Vast van jou, Sammy. Hou me vast, sla je armen om me heen. Als ik bang ben, mag ik dan alleen even schuilen voor de stormen om me heen. Ik weet het liefste, ik liet je vaak alleen. Geef een teken als jij wil verder gaan, want ik leef niet meer als jij niet van me houdt. Ik weet het liefste, ik heb je pijn gedaan, maar weet zeker dat ik steeds veel van je hou. Hou me stevig vast en laat me nooit meer gaan. Want ik ben verloren zonder jou. Hou me stevig vast, want ik ben nog steeds verliefd. Ook al denk je soms van niet. Ik leef voor jou, liefste, ik hou van jou. Ik wil leven, maar alleen met jou. Zonder jou is alles stil en grauw. Ik weet het liefste, ik heb je pijn gedaan. Maar weet zeker, ik laat je nooit meer gaan. Hou me stevig vast en laat me nooit meer gaan, want ik ben verloren zonder jou. Hou me stevig vast, want ik ben nog steeds verliefd. Ook al denk je soms van niets. Stevig vast, want ik ben nog steeds verliefd. Ook al denk je soms van niet. Ik leef voor jou, liefste, ik hou van jou. Ik hou van jou. We hebben net twee prachtige stemmen van twee prachtige mensen te horen gekregen. Evelien Canoot en Sammy Moore, elk apart. Maar nu zitten ze hier samen in de zetel van Cultuurkanaal. Ja, want jullie hebben ons iets te vertellen. Hè? Ja,
Oei, dat klinkt zo officieel. Het is precies alsof we een trouw gaan aankondigen. Ah, ja. Nee. Wij hebben samen een duet uitgebracht. Ja. Ja, en hoe komt zoiets tot stand? Jullie hebben elk een apart genre. We zitten wel in dezelfde vijver eigenlijk. Maar, ja, dat is al twee van Vlaams. Ja, wel, toch wel. Maar ik had ons Evelientje. Ik heb ze al meerdere keren bij mij uitgenodigd bij mijn fanbals. En dat was in oktober 2022. En heel toevallig, we stonden samen backstage. En ik zei zo tegen hem, eigenlijk zouden we toch een keer een duetje moeten kunnen doen. Maar we hadden niks voorbereid. Nee. Wat gaan we doen? Ik zeg, ja, dat is wel risky business. We hebben nooit niet gerepeteerd samen. Evelien, we weten kan dat niet. Maar ja. En zij stelde iets voor, Upper We Belong. Ja, dat is dus zo. Ik zeg, dat moet lukken. Ik zeg, ik heb die aan band. Oké, kom, we doen dat. Even oefenen. Maar nee, dat zou wel gaan. Ik sta daar op dat podium terug en ik roep haar erbij. En wij beginnen en we waren... Ik was al mijn vijfde vijfde noot bezig en dat volk dat begon te klappen en allemaal ging recht staan. Ja. En wij waren er zo van gedaan en ik dacht van... Ja. Hier moeten jullie iets weten. Dat was echt super. Ja. Ja. Want onze stemmen... Allee, daar zijn we dan te weten gekomen dat onze stemmetjes zo blenden samen. Ze blenden enorm. Ja, helemaal. Ik heb jullie nummer gehoord. Ja. Het was fantastisch. Ja. Ja. Dat maar het klikt ook met Sammy gewoon daarnaast. Ja, ook. Dat moet, zo. Anders, dat zou, dat is ook, anders zou dat niet gaan. Ja, ik heb dat met Filip, zing ik al jaren. Ja. En dat is ook 200 op één een buik. Ik ken Filip wel iets intenser dan u. Maar dat kan ook komen. Hè. Ja, maar, pas op als je Evelien leert kennen. Maar zeker als we... Allee, we hebben ook al zoveel jaren op de teller staan. Maar dat klikt en dat moet ook. Anders gaat dat niet. En hoe kom je dan tot een bepaald nummer? Die tekst, die muziek? En wel, er is eigenlijk toch een echt verhaal aan verbonden, als ik het zo mag zeggen. Ik heb een paar maanden geleden kreeg ik via mijn social media een berichtje. Hi. Maar ja, je krijgt heel veel berichten binnen. Ja. Als artiest, wij kunnen dat gewoon niet volgen. Alleen Evelien kan dat beamen. Dus ja, maar je hebt ook niet echt een tijd om al die berichten te lezen. Maar zwart, ik had even niks te doen. En hi, ik zeg, wie is dat? En ik zag Nela. Ik zeg, Nela, maar ja, ik kijk en ik ging naar dat profiel kijken. En ik herkende die foto. Ik zeg, Nela. En ik antwoord. Ik zeg, hi, Nela. Ik zeg, ben jij Nela? En dat was een flashback. Nelen van vroeger? Van vroeger, 40 jaar terug. Mag. 40 jaar terug. Dat was een meisje die woonde bij mij dus in twee straten verder eigenlijk. En dat was Nela. En ik was 14, 15 jaar. En ja, ik was als maar verliefd op. Maar ik heb dat nooit tegen haar niet durven zeggen. En die kwam bij mij terecht op mijn social media. En die had dan geschreven, dus ja, ik ben heel gelukkig. Ik woon in Egypte al 30 jaar. En we hebben allemaal ons leven. En heel veel bijgepraat zo. Maar op die moment, ik stopte dat. Dat was eigenlijk de aanzet om een nummer daarover te schrijven. Dat het eigenlijk na zoveel jaren nog steeds vertrouwd aanvoelt. Ja. Kan ook wel. Jij bent dan Nele. Ik ben Nele. Ja, maar dus ik zat dan, ik ging naar Jim en ik zei, Jim, ik heb zo'n prachtig, mooi verhaal dat we iets moeten... Ik zeg, maar ik wil dat in duet. Ja. Een vrouw... Ja, in duet, maar aan wie had jij gedacht? Want Jim Wekke die sprak van Laura Lynn. Ik zeg, nee. Ik zeg, ik wil dat met Evelien doen. En ik direct, met een Frank viel... Wij leggen getwijnd, wij hebben dat daar, ons stemmetje. Surprise act. En ik ben naar onze vriendje en ik zeg, Evelien... We hebben het. En voilà, van het kwam het andere. En het was zo, hè. Ja, absoluut. Het was er patat boenk op. En we hadden een verhaal, Jimmeke heeft de muziek helemaal gemaakt. Dan heb ik gezegd, het verhaal was mooi, maar ik dacht in mijn eigen, ik wil alles op alles. Ik bel naar Sabine Teels. Sabine Teels heeft geschreven. En ik zeg, dit is mijn verhaal. Ja. Maak dat alsjeblieft, ik ga je de muziek doorsturen. Ja. En ik wil dat je daar iets... Heel warm en heel iets intens in. Hoe lang is Sabine daar dan aan bezig? Oh, dat gaat snel. Dat ging super snel, denk ik, een dag of twee. Maar die kan dat echt. Dat is niet normaal. Ooit hebben wij in de studio gezeten om 11 uur bij Patrick Renier en 's morgens om 6 uur lag een tekst klaar. Allee. Ja. Niet normaal. En perfect, hè? Ja. Dus ik was heel blij. Ja. En dan hadden we een prachtig mooie tekst. Heel de productie. Ik zeg, nu gaan we ook voor alles. Dan zijn we naar Patrick Renier gegaan. Ja. De grote man ook, een hele goede producer. De man van Belle Perez en vele grote anderen. En voilà, we hebben alles samen. En dan, zo'n prachtige stem. Evelien is een ongelofelijke zangeres. Ja, en ik ben zelf, ik verschiet me elke moment nog altijd. Ja, maar alleen. Want we stonden in de studio
En mijn producer had nog nooit samen met Evelien gewerkt. En hij belde mij achterna. En dat was een gat in zijn cultuur. Ja, ik heb het. Hij belde mij en hij zei, Sammy, die Evelien, man, wat een stem. Ja, dat is wat een stem. Ik zeg, ik heb dat toch gezegd, man. Ja. En Evelien moet niet opwarmen, Evelien, dat komt er zo. Hè. Maar ja, dat is ook niet van de ene naar de andere. Hè. Je moet dat wel onderhouden. Ja. Hè. Een stem, carrière, is, een stem is een spier. Hè. Allee, bedoel, ik heb ooit eens uitgelegen omdat ik met een kistje op mijn stembanden zat. Mm-hmm. Ja, dan weten we hoe belangrijk dat het is om die goed te soigneren. Hè. Voldoende slaap, veel water drinken. Het lijkt... easy, maar het is dat niet, want wij zitten in een wereld waarin dat ze nogal snel zeggen, kavakken, ziekenlaken, en dat loopt een beetje uit. Dus ja, we moeten ze aan zelfdiscipline ook blijven doen. Ja, want de verleidingen zijn groot. Ja, dat is een feit. Zeg, is het nummer al uitgebracht? Kunnen de mensen het al ergens horen? Absoluut, ja, eind februari hebben we het de wereld ingegooid. Ja. En nu zijn we eigenlijk van hier naar daar een beetje aan het gaan, en ook samen aan het toeren. Die gaan op tournee. Samen. Toeren is een groot woord, maar het is de bedoeling dat we eigenlijk ook ons samen kunnen aanbieden. Zeggen van oké, zijn er dan middagshows of evenementen, dan kunnen wij met ons twee dus overtrouwd tour doen. Sammy zingt, ik zing, wij zingen samen ook nog een aantal dingen. Dus het is eigenlijk zo'n schoolpakketje. Ja, echt wel. Welk publiek hebben jullie het liefst? Jonge mensen, de Polonaise en zo, of het ouder publiek, het nostalgische? Ik kan ze allemaal. Ja. Het liefste, het meest wat ik van smelt, dat is oude mensen of gehandicapte mensen. Ja. Mensen met een beperking, dat vind ik zo... Omdat je daar heel veel voldoening krijgt. Ja, absoluut. Zo veel van terug. Ja. Dat is ook wel zo. Maar ja. Maar voor iedereen. Voor iedereen. Ja, absoluut. Allee, en nu is het een nummer in het Nederlands. Ja. Geen kerstnummer, zoals jij meestal duetten brengt. Ja. Wat mogen we verwachten? Haha. Maar wij hebben eigenlijk nog niet echt een plan, omdat we zoiets hebben van, we gaan eerst zien wat dit het doet. Ja. Komt ook voor mij een solo-single uit in mei. Ja. En dan zien we wel de zomer... Daar hoef je niets mee te doen, maar misschien in het najaar dat we wel nog een keer even onze koppen bij elkaar steken. Ja, ook een mooie periode om iets uit te brengen is januari, de start van het nieuwe jaar. Dus we zijn nog niet uitgezongen. Nee. Dat is zeker, en daar zijn we heel blij om. Ja. Ja. Gaan we eens luisteren naar het duet? Ja, we gaan dat doen. Ik ga plaats maken, de studio is helemaal voor jullie. Ik ben reuze benieuwd om het live te horen. Het nummer ken ik al, ik vind het fantastisch. Dank je wel. Maar laat nu alles los live hier in de studio van Cultuurkanaal. Super. Bedankt. Dank je wel. Zo vaak heb ik aan onze jeugd gedacht. Bij het horen van de liedjes die we zongen tot de nacht. We groeiden uit elkaar, ieder ging zijn eigen weg. Dat ik stiekem voor je viel toen, dat heb ik je nooit gezegd. Nu brengt het lot ons bij elkaar. En oude liefde roest niet maar. Soms heb je zoveel meer aan een vriend of een vriendin. Ik lucht mijn hart bij jou en dat voelt zo vertrouwd. Zoveel meer aan een vriend of een vriendin. Ik lucht mijn hart bij jou
en dat voelt zo vertrouwd. Ja, dat voelt zo vertrouwd. Ik ken jouw kantjes, jij mijn streken. Dat is niet altijd even fijn, maar niemand kan ons breken. Nee, niemand krijgt ons klein. Hier staan, we vonden beiden het geluk in iemand anders armen. Armen maken ons niet terug, want niks is mooier dan een band van zuiver goud met je allerbeste maatje dat voor altijd van je houdt. Hier brengt het lot ons bij elkaar. Ik leg mijn hart bij jou en dat voelt zo vertrouwd. Ja, dat voelt zo vertrouwd. Ja, dat voelt zo vertrouwd. Ja, ik zat op het puntje van mijn stoel of de prachtige zetel van de studio van Cultuurkanaal om te luisteren naar jullie schitterende duetten. Merci. Dankjewel. Ik kon daar niks anders meer kijken, want soms, ja, je hoort muziek en je bent met van alles bezig, maar hier wou je ook echt naar luisteren. Ja, dat is dankjewel. De bedoeling, dus ja. Voilà. Ja, mensen kunnen naar jullie komen luisteren op verschillende optredens, maar je hebt ook een speciale dag deze zomer aan zee. Ja, ja, hè? 9 augustus. Een soort vandag. Ja. En wij gaan een bus inleggen ook. Ja. Mensen kunnen opstappen in Rotselaar, maar ook in Erpenmeren. Ja. We gaan naar de zee en 's avonds is er een show in het Witte Paard. Met andere optredens ook nog. Wij gaan samen zingen. Lea Bien is er ook bij, Danny de Rover en Jovalli. Jovalli. Dus het wordt zeker een ambiance. Heel tof. Ja, absoluut. Ja. Maar alle info op mijn site, op uw site ook. Dus 9 augustus. Dat is een woensdag, hè? Ja. Gaat plezant zijn. In de zomer. Dus, hopelijk mooi weer. Well, laat ons het is toch binnen, hè, enerzijds. Ja, maar de fantasie als we op de dijk kruimte kunnen eten. Een kruimte lekker, ja, absoluut. Maar de website zal onderaan in beeld komen, ongetwijfeld, waar men meer informatie kan terugvinden voor die prachtige dag aan zee. Bedankt voor de komst. Ik vond het heel gezellig. En laat ons uitkijken naar een volgende gelegenheid. Hè. Graag. Doen we. En u bent bedankt om bij ons te zijn bij Cultuurkanaal. Graag tot een volgende keer. Even surfen op het net kwamen we bij dmxrent.be terecht. Vanaf de eerste klik was het duidelijk, hier moeten we zijn.